ben vandaag Kissy Missie in GTA 5. En Kissy Missie is dit poppetje die ik voor me heb hier in GTA 5. En wij hebben vandaag 1000 botten in ons lichaam zitten. En die gaan wij natuurlijk proberen te breken in deze video. Gaat het ons lukken, denk je? Kijk dan de video af. Ik zie hier voor mij een heel groot parcours die we kunnen afleggen zometeen. En dan gaan we kijken hoeveel botten we breken. Want zo te zien, ja, het is best wel een gevaarlijk parcours. Dus als het goed is, kunnen we best wel veel botten gaan breken. Dus laten we het uittesten in deze auto. Maar voordat we dat gaan uittesten, vergeet even zeker niet even te knallen op. Blijf op je hoog binnen 3 seconden. Laten we het uittesten als het jou lukt binnen 3 seconden. 3, 2, 1. Ja, is het jou gelukt om op blauw duimpje hoog te drukken? Top. En abonneer trouwens ook nog even. Wie weet ben jij wel de 50.000ste abonnee. Ja, echt waar, echt waar. En abonneren is gratis. Dankjewel. Oké, hier zijn we in de auto. En we kunnen hier naar voren gaan. En het start hier met best wel iets... Waarom zit daar een persoon tussen die hamers? Dat is een beetje gek. Maar we moeten hier doorheen zitten te zien te komen. En dat gaat er natuurlijk niet lukken. Maar ja, we gaan gewoon kijken hoe ver we komen en hoeveel botten we breken. Let's go, let's go. Oh, we komen niet heel ver. Oh, wat gebeurt er? Oh, wat gebeurt er? Wat gebeurt er? Ik zie dat ik al 10 botten heb gebroken. Rechtsbovenin, 10 botten gebroken. Oh, maar we zitten natuurlijk in een auto, dus het is best wel veilig. Oh, ja, ik kan nu naar voren rijden natuurlijk. Oh, nee. Oh, wat gebeurt er? Oh, mijn god. Oh, mijn god. Ik ben er wel uitgekomen. Ja, we zijn er gewoon doorheen gekomen. Let's go. Het is gewoon gelukt. En even zien, we hebben 124 botten gebroken. Dat is best wel goed voor het begin. Laten we kijken of we straks al die 1000 botten kunnen gaan breken in ons lichaam. Je hebt natuurlijk Huggy Wuggy en ik kan hier niet eens... Ja, shit. Oké, we gaan uit de auto. We gaan uit de auto. Snel, uit de auto, uit de auto. Ik kan niet eens meer normaal... Ja, zo. Je hebt natuurlijk Kissy Missie die we nu zijn, maar je hebt natuurlijk ook Huggy Wuggy. En dit is zeg maar de vrouwelijke personage, denk ik. Denk ik wel, want ze is roze. We lopen hier naar boven. Als het goed is, moeten we dat met een auto doen. Maar ja, onze auto is kapot, dus ja. Maar dat maakt niet uit, we hebben alweer een nieuwe auto. Let's go! Kijk hoeveel botten we gaan breken. Even kijken. Oh, we kunnen hier... Oh, we kunnen hier naartoe. Waarom staan die twee personen? Oh, sorry. Oh, sorry. Oké, even kijken. Wat is hier? Oh, wat is dit? Wat is dit? Wat is dit voor gekke rondding? Oh mijn god, zie ik dat nou goed? Ja, dit is letterlijk gewoon een blender. Een mixer met allemaal windmolens. Ja, daar gaan we heel veel botten in breken. Maar voordat we dat gaan doen, laten we eerst even wat andere dingen gaan uittesten. Het is misschien een heel stom idee, maar wat als ik hier gewoon van afval, weet je? We moeten toch wel dingen gaan uittesten. Oh, ik val er per ongeluk al vanaf en au, oh, op mijn hoofd gewoon. Au, pijnlijk. Oh, 10 botten hebben we gebroken. Oké, dat zijn best wel weinig. Waarom hebben we maar 10 botten gebroken? En wat als we nou van de Maze Bank gaan afvallen? Ik bedoel, dat is net iets hoger, toch? Ja, oh, oké. Oh, wat? Oh, ik knalde tegen dat karretje aan. Oh, nee. Oh, pijnlijk. Oh, en hier ook nog. Au. Oh, dit doet heel erg pijn, denk ik. Maar dit was toch niet heel erg hoog? Oh, ik val weer. Ik val weer. Oh, die. Oh. Oh. Hij laat ook nog niet in de botten natuurlijk, want ik moet dat... Oh, ik hoef niet eens wat te doen. Ik hoef niet eens wat te doen en ik val al van dit gebouw af. Maar als het goed is, komen we zo meteen te weten hoeveel botten we in totaal hebben gebroken. En oh, dat deed heel erg pijn tegen een hechtje aan op de stenen. En we hebben 266 botten gebroken, staat er gewoon bovenin. Oké, dat is best wel veel. Oké, dat is best wel goed. Let's go. We moeten gewoon dingen gaan uittesten. Gewoon dingen uittesten hoeveel botten we breken. Dus daar komen we maar op één manier achter. Gewoon uittesten. Let's go, naar beneden vallen. Let's go. Dit is natuurlijk niet zo heel hoog. Ja, 7 botten. Ja, dat is best wel weinig. Oh, hé, meneer de auto. Kan ik je auto even lenen? Au. En ik heb weer een bot gebroken. Eentje maar. Oké. Dit is best wel weinig. We moeten betere dingen gaan doen om meer botten te gaan breken. Maar hoe gaan we dat doen? Ik zie hier een hele grote meer. Wat als we nou gewoon helemaal vanuit de lucht, net zoals die vogel, maar dan veel verder, veel hoger in de lucht. Als we dan gewoon naar beneden vallen, zo keihard op het water. Ik denk dat dat best veel pijn gaat doen. En volgens mij is dan water ook letterlijk beton. Omdat je dus zo snel naar beneden kiekelt gewoon. Oké, we gaan het gewoon uittesten. En we gaan gewoon weer naar beneden toe. En als het goed is, val ik nu naar beneden toe. Ja, letterlijk. We kunnen het ook op een grappige manier doen. Dus dat we de parachute uit gaan doen. En dan, ja, dit gaan doen. En nu val ik wel naar beneden. Hopelijk land ik nu wel in het water. Dat zou wel leuk zijn, want anders heb ik al deze moeite voor letterlijk niks gedaan. Maar het ziet er nou uit dat ik wel in het water beland. En ik kan je vertellen, dat doet echt heel veel pijn als je vanaf die hoogte naar beneden valt in het water binnen 3, 2, 1. Oeh. Ja, dat doet best wel veel pijn, denk ik. Ik kan niet eens letterlijk zwemmen. Ik kan niet eens zwemmen. Waarschijnlijk gewoon omdat ik zoveel botten heb gebroken. En ja, wow, yo, 444 botten hebben we gebroken. Dat is gewoon ongeveer de helft. Wow, yo. Oké, dat is wel sick. Oh, ik kan nu wel naar beneden toe. Oké, let's go. Naar boven bedoel ik. Oké, je moet heel creatief bezig zijn om heel veel botten te breken. En ik ben nu gewoon op het legerbasis. Of eigenlijk in de legerbasis. En wat als wij nou ruzie gaan opzoeken met de tank van de legerbasis? Ik denk dat er dan een enorme tankkogel door ons heen gaat. En dan kunnen we gaan kijken
hoeveel botten we gaan breken. Dus laat die tanker maar komen. En ik hoor het alarm al, dus dat is heel erg goed. Alleen op dit moment zie ik nog geen tank. En dat is foute boel. Dat moet natuurlijk wel even. En ja, zo te zien hebben ze me al gezien. Ik kan letterlijk ook gewoon een wapen pakken, of niet? Ja, ik kan gewoon een... ik kan gewoon letterlijk schieten als missie. Maar ja, ik zie nog geen tank. Ik zie dat... Wow, ik zie dat er wel heel veel soldaten naar me toe komen. Die natuurlijk allemaal kogels in me gaan schieten. Maar goed, dat is alleen maar goed. Dan kunnen we alleen maar meer botten gaan breken. Maar ja, ik ben benieuwd naar een vliegtuig die op me knalt of zo. Of een tank inderdaad. Ja, dan explodeer je letterlijk gewoon. Oh nee, er komen heel veel soldaten daaraan. Schiet maar op mij, schiet maar op mij. Oké, dit gaat toch niet lukken, denk ik zo. Ik heb gewoon een tank nodig. Ik heb letterlijk 3 botten al gebroken. Ik heb letterlijk die 3 botten gebroken, staat er. Waarschijnlijk omdat ze op me schieten, denk ik. Ik denk het wel. Oké, dit schieten is echt heel apart. Omdat ik heel weinig zie. Omdat ik ben gewoon een heel gek personage. Wow, er zijn echt heel veel personages hier. Of heel veel vijanden. Heel veel soldaten. Schiet. Trouwens, ik heb hier een... Waarom doe ik zo moeilijk? Ik heb hier letterlijk zo'n gastank. Let's go! Bam! Oh, wat de heck? Er gebeurde niet eens wat met mij. Hij geeft ook niet aan hoeveel botten ik heb gebroken. Oké, dan moeten we echt wachten op de tank. Maar ja, waar blijft de tank? Nee, het doet... wat de heck? Het doet helemaal niks. Oké, maar dat maakt niet uit. We gaan gewoon wachten totdat de tank hier is. Oké, dit is wel heel spannend. Ik zie op dit moment een tank die op mij afkomt. En dit is best wel spannend. Eerlijk is eerlijk. Oh, hij rijdt best wel snel. Oh, wat de heck? Er gebeurt niet eens wat. Wat? Ja, hij kijkt mij nu letterlijk aan van... Ja, wat doe je nou? Ja, schiet op mij. Schiet op mij. Tank hem op. 3, 2, 1. Bam. Er gebeurt niet eens wat. Oké, dat is wel heel erg apart. Wat als ik je nou op je ga springen? Oh, hij rijdt me omver. Oh, dat doet pijn, denk ik. Oh, er komt nog een tank aan. Oh, die stopt wel. Yo. We hebben letterlijk 666 botten gebroken. Omdat die tank over ons heen reed. En ja, ik kan je vertellen, dat doet best wel wat pijn, denk ik. Oké, doe dat nog een keer, tank. Oh, ik heb letterlijk deze tank laten exploderen. Oké. Rij over me heen. Rij weer over me heen. Oh, dat doet pijn. Maar dat was wel minder erg, denk ik. En we zien 123 botten gebroken. Oké, dat valt mee. Oké, rij nog een keer omheen. Kom op, rij omheen. Oké, dat deed wel pijn, denk ik. En we zien 423 botten hebben we gebroken. Oké, let's go. Oké. Wat gebeurt hier allemaal? Oh, ik word weer overgereden. 627 botten gebroken. Let's go. Het wordt steeds beter. Maar op dit moment, ze schieten op mij. Maar op dit moment, het gebeurt helemaal niks. Oké, dat is raar. Laten we gewoon iets anders opzoeken. Oké, we zijn op dit moment op het vliegveld. En ik zie dat er een... vliegtuigland. Oké, wat als ik nou gewoon zo'n vliegtuig stil en dan gewoon ga crashen of zo. Misschien krijg ik dan wel heel veel damage. Maar hey, vliegtuig, stop even met vliegen, want dan kan ik even het vliegtuig overnemen. Hey, vliegtuig, stop! Hij rijdt me aan. Dat doet denk ik wel heel veel pijn. Wow, 728 botten gebroken. Dat is echt een nieuw record op dit moment. Ja, dat is op zich ook wel logisch als je zo'n vliegtuig op je baks krijgt. Maar er zijn op dit moment weer politieagenten die op mij schieten. Heel leuk en aardig allemaal, maar jullie krijgen me niet te pakken. Waarom loop ik echt als een... alsof ik een beetje dood ben. Maar dat komt natuurlijk omdat ik heel veel botten op dit moment heb gebroken. Daarom loop ik ook zo. Kan ik ook dit vliegtuigje stelen? Hallo? Ja, dat kan. Oké, let's go. Oké, we moeten nu nog even opstijgen. Dat wordt wel even moeilijk, denk ik. Oh, ja, we moeten eerst even recht staan. We moeten eerst naar die kant staan. Oké, gaat het lukken? Ik weet het niet. Gaan we deze cirkel kunnen halen, zodat we kunnen opstijgen? Kunnen we ook achteruit of niet? Politieagenten die achter me staan, kijk even uit. Ik ga heel even achteruit, zodat ik zo meteen kan opstijgen. En ik wil heel graag kijken wat het met mij doet als ik zo meteen crash met dit vliegtuigje. Ik bedoel, vliegtuig, want dat is een enorm groot ding. Ga aan de kant, politieagenten, ga aan de kant. Ga nou niet aan de... Ja, ze gaan niet aan de kant, oké, dat is heel irritant. Ga aan de kant. Ik probeer alleen even te vliegen. Let's go. Vliegen we al of niet? Oh, nu wel. Bijna. Let's go. Sneller. Ik moet sneller gaan. Let's go. En we zijn in de lucht. Oké, let's go. Op dit moment valt ons vliegtuig denk ik ook uit. Want er hangt een beetje rook uit onze motoren. Dat is foute boel, denk ik. Want volgens mij hoort een motor niet te roken. Oké, we crashen. Ja, we crashen. Ik wil naar het strand toe. Nee, dat lukt niet meer. Oh, we gaan de zee in. Let's go. Oké, en het is geëxplodeerd. Dit zag er best wel pijnlijk uit. Alleen, hoeveel botten hebben we gebroken? Ik denk niet heel veel. 829, wat? Ja, deze logica snap ik op dit moment echt niet. Tenminste, ja, oké, we hebben wel gewoon een vliegtuigcrash meegemaakt. Maar het zag er niet heel moeilijk en verkeerd uit. Maar ja, oké, we zijn gewoon gecrashed. Oké, let's go. Gewoon een nieuw record. Oké, hier zijn we weer natuurlijk voor het toetje. Voor de kers op de taart. We gaan natuurlijk even in de blender stappen, zodat we zo meteen
kunnen kijken hoeveel botten wij kunnen gaan breken. Want kunnen wij inderdaad 1000 botten breken als Kissy Missy? Dat zou echt geweldig zijn. En hier waren we zo net natuurlijk trouwens ook, hè. En ik ben nu heel erg benieuwd wat dit gaat doen. Gaan we die 1000 botten kunnen aantikken? Ja, ik loop nu echt al heel moeilijk. Kom op, we moeten er naartoe toch? Dit moet kunnen lukken. Alsjeblieft, ik wil het weten. Hier hebben we allemaal voor gewacht. Het moment. Maar eerst, ben je al geabonneerd op het YouTube-kanaal? Ja, goede timing, hè? Maar even serieus, ben je al geabonneerd op het YouTube-kanaal? Er zijn veel mensen die nog niet zijn geabonneerd. En wie weet ben jij ook nog niet geabonneerd. En het is gratis. En we gaan richting die 50.000 abonnees. En wie weet ben jij wel de 50.000ste abonnee. Of wie weet wel gewoon de 100.000ste abonnee. Dus ik zou zeggen, waar wacht je op? Abonneer. En ik knal het zeker even op het blauw duimpje omhoog. Dankjewel. Oké, een aanloopje. Hier gaan we dan. We hebben ervoor gewacht. Let's go! Let's go, let's go, let's go, let's go. Hier gaan we. Oké, ik ben heel benieuwd hoe dit gaat aflopen. Ik ben heel benieuwd. Ik heb dit nog nooit meegemaakt. We zitten letterlijk nu in een blender. Oh, in een soort van mixer met allemaal windmolens. Oh, ik kan niet eens wat zien. Ik kan niet eens wat zien. Ik zie wel dat de auto helemaal kapot gaat. En ik zie dat de botcounter nog niet werkt. Omdat natuurlijk, ja, we zijn nog steeds bezig aan het mixen. En we zijn natuurlijk nog steeds heel veel botten aan het breken. En ik ben straks heel erg benieuwd als ik straks uit deze auto stap. Wat er dan gebeurt. Ja, we vliegen wel een beetje de lucht in. En ik weet niet wat er allemaal gebeurt. Maar dit gaat heel erg fout, denk ik. Oh, oh, nee. Oh, oké, oké, oké. Oh, ik ben heel erg misselijk op dit moment, denk ik. Oké, ja, we draaien nog steeds rond. We draaien nog steeds rond. Kunnen we 1000 botten gaan breken? Oh, de auto ziet er wel al verschrikkelijk uit, trouwens. De auto ziet er al verschrikkelijk uit. Ja, hij ziet er echt best wel heel erg verschrikkelijk uit. Er zit allemaal deuk in. Oh, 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 oh. Ja, op zijn kop. Oh, ja, nee, oh, nee, oh, oh, oh. Ik was heel even normaal, maar nu niet meer. Ja, dit kunnen we gewoon oneindig lang gaan doen, trouwens ook. Ja, dit is wel leuk om te zien, toch of niet? Ik weet niet. Ik weet niet hoeveel botten we hebben gebroken, maar daar komen we zo meteen wel achter, denk ik. En even zien hoeveel botten hebben we gebroken. Staat het er bijna? Ja! Oh! 924 botten hebben we gebroken. En we hebben er 1000. Dus we gaan sowieso die 1000 kunnen aantikken als ik nu uit mijn auto stap. Oké, we gaan het meemaken. Oké, de auto is helemaal kapot. En we hebben dus zo net heel veel botten gebroken. Maar we gaan uitstappen uit de auto. Gaat dat lukken of niet? Kan dat? Kunnen we uitstappen uit de auto? Of kan dat niet als we nu aan het rijden zijn zo? Ik heb geen idee. Kan ik nu uitstappen? Nee, het lukt niet helemaal. Oh ja, het lukt wel! Het lukt wel! Oh, oh, wat gebeurt er allemaal? Oh. Dit verklaart wel een beetje waarom ik nooit viel eigenlijk. Wat gebeurt er? Wat gebeurt? Wat? Oh, ik val nu wel. Oh, oké. Okay. Ik dacht dat ik... Oh, oh, die auto. Oké, okay. Ik dacht heel even dat het een bug was of zo. Maar ineens doet het allemaal wel. Oké, okay. Ik zag ook een wiel vliegen. Waarom is er een wiel? Oh, dit bugt heel erg. Oh, oh, dit doet heel erg pijn. Oh, ik zit letterlijk... Ik zie letterlijk twee wielen daar. Ik zie letterlijk twee wielen hier van mijn auto. Die letterlijk nu... Wow, yo, waar is überhaupt mijn auto? Oh, oké, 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 oké. Dit doet best wel wat pijn, denk ik. Oh, oké, okay, oké, okay, oké. Okay. Wat gebeurt er allemaal? Ik zit natuurlijk in de blender en de auto is ook helemaal kapot. En ik vlieg alle kanten op. En even... Oh, oké. Okay. Ja, ja, we moeten nu wel... Ja, ik weet het al. Ik weet het nu al. We moeten nu wel... Ja, ik zie dit eens. Wat gebeurt er allemaal? Oké, okay, oké. Okay, er komt weer een windmolen aan. Er komt weer... Ja, ja, daar gaan we. Ja, ja, ja. Daar zijn we weer. Oh, daar is een wiel weer. Hallo, wiel. Oké, okay, daar gaan we weer. Ja, oké. Okay. En ik denk dat we hier nooit gaan uitkomen. Dus laten we kijken hoeveel botten we hebben gebroken. En ja hoor, we hebben 1000 botten gebroken. En wat de heck? We gaan letterlijk door de map heen. Oké, okay, ik denk dat dat komt omdat we gewoon letterlijk dood zijn, denk ik. Maar we hebben letterlijk 1000 botten gebroken. Dat kon natuurlijk ook niet anders. Want ja, moest je kijken hoe het er allemaal uitzag. En nu zijn we hier. Ja. Yeah.